Welcome to Bocas Restaurant. Bocas is the place where you can find the best Argentinian steak, ribs, and seafood in Curaçao. Open daily for lunch and dinner with daily lunch and dinner specials. We offer a prime cut of Argentinian steak and fresh Caribbean lobster, cooked on a charcoal master grill, accompanied with an excellent glass of wine and delicious dessert. Don't miss a sunset dinner from our Seaview Terrace with the most beautiful and magical location. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Curaçaose regering heeft vanochtend bekendgemaakt dat er vanaf aanstaande woensdag een lockdown zal worden ingevoerd voor in ieder geval 2 weken. Iedereen moet thuis blijven en zoveel mogelijk contact met anderen vermijden. We moeten er alles aan doen om de verspreiding van corona te voorkomen, zo stelde minister-president Ruggenaat. De lockdown houdt onder meer in dat mensen zoveel mogelijk thuis moeten blijven. De avondklok blijft tussen 9 uur 's avonds en 4:30 's ochtends gelden. Ook wordt een Plaatje di Dia ingevoerd. Dat betekent dat mensen op basis van hun nummerplaat 2 dagen per week de straat op mogen. Dan mogen ze onder meer supermarkten, minimarkten, botica's of benzinepompen bezoeken. Op zondag geldt een autoloze zondag. Het ziekenhuis blijft draaien. De vaccinatie gaat gewoon door. Net als bouwwerkzaamheden onder bepaalde voorwaarden. Aldus minister-president Ruggenaat. Het aantal patiënten dat is besmet met COVID-19 en moet worden opgenomen in het ziekenhuis loopt flink op. Als gevolg hiervan gaan alle niet-spoedeisende operaties in het CMC, die staan gepland voor vandaag en morgen, niet door. Dat heeft het ziekenhuis gisteren meegedeeld. Polyklinische bezoeken kunnen wel gewoon doorgaan. Gistermiddag waren er 23 patiënten met coronabesmetting in het ziekenhuis opgenomen, waarvan 11 op de intensive care. 4 patiënten zijn overgebracht uit Bonaire. Volgens het ziekenhuis is het opvallend dat veel relatief jonge patiënten tussen de 30 en 40 jaar oud zijn. Zij moeten ook worden opgenomen op de intensive care en dat is volgens het ziekenhuis een gevolg van de Britse coronavariant op het eiland. 2 dagen na de verkiezingen voor een nieuw parlement hebben de MFK en de PNP zondagavond een bereidwilligheidsverklaring getekend. Zoals bekend won de MFK de verkiezingen met 9 zetels en behaalde PNP 4 zetels. Ze tekenden zondag een verklaring waarin ze aangeven dat ze bereid zijn om samen te werken om zo de volgende coalitieregering van Curaçao te vormen. Dat doen ze met als doel een gedegen ontwikkeling van haar inwoners die gebaseerd is op transparantie, integriteit, fatsoen, hoop, respect, normen en waarden met Gods woord in ons vaandel. De partijen staan open dat er nog meer partijen zich aansluiten bij de coalitie. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. De MFK heeft bij de verkiezingen van afgelopen vrijdag 23.559 stemmen gehaald. Daarmee hebben ze 9 zetels in het parlement gekregen. Het is meer dan 30 jaar geleden dat een partij op Curaçao meer dan 8 zetels wist te behalen in het parlement. In 1990 ging het om de PNP met Maria Liberia Peters toen als leider. Zij werd minister-president. De Nederlandse staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties Raymond Knops heeft de winnaars van de Curaçaose verkiezingen dit weekend gefeliciteerd. Hij zegt te hopen op een voortzetting van de goede samenwerking. Zoals bekend wil de winnaar van de verkiezingen, de MFK, opnieuw gaan onderhandelen met Nederland over de COHO. Knops laat weten kennis te hebben genomen van de uitslag en heeft inmiddels contact gehad met PISAS en de gouverneur. In die gesprekken zegt hij te hebben aangegeven dat hij rekent op een voortzetting van de goede samenwerking zoals hij die ook in de afgelopen jaren met de regering heeft gehad. Knops geeft ook aan dat hij contact heeft gehad met Eugène Ruggenaat, de vertrekkende minister-president. Knops heeft hem bedankt voor de uitstekende samenwerking en zijn leiderschap.
Afgelopen vrijdagavond, na het ingang van de avondklok, is een 21-jarige man doodgeschoten in de Batavierwijk. Het gaat om de 21-jarige Nico Richards. Hij is geraakt door meerdere kogels en de politie heeft gisteravond zijn identiteit bekendgemaakt. De overheid van Sint Maarten plaatst Curaçao, Aruba en Bonaire vanaf vandaag op de lijst van landen met een hoog risico. En dat betekent dat passagiers uit die landen alleen naar Sint Maarten kunnen als ze bij binnenkomst een negatieve PCR-test kunnen overhandigen die niet ouder is dan 72 uur. Aruba, Bonaire en Curaçao hebben alle drie te maken met een flinke stijging van het aantal coronabesmettingen. Sint Maarten op haar beurt kent al langere tijd een heel laag aantal besmettingen. Zaterdag ging het om 18 actieve besmettingen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.